bril gaan moeten. Daarmee begin ik. Misdaad en straf. Misdaad en straf. Misdaad en straf. Misdaad en straf. Fyodor Dostoevsky. Daar zijn we. Hij deed een stap terug om het te ontwijken en boog zich voorover naar het gezicht van het slachtoffer. Ze was dood. Laat haar maar creperen, brult Mikolka. Eigen schuld. Ik sla haar dood. Nou ja, tralalalala, dat wil je niet weten. Maar hou toch op, man. Hou op met die komedie. Ik ben erin getuind. Nou tevreden? Zeg eindelijk eens wat je hier komt doen. Wordt er soms in de lens gekeken?